Piet van de reclame op de Werd in Lin. Die is even weer met het programma Heurigtig. Mijn zeer gewaardeerde vriend Fons heeft weer een gast metgebracht. Wij met z'n bieden, jong. Ja, ik heb een kasteel-eigenaar bij me, gelukkig. Ja, zoveel maar op haar, anders werd het veel te ingewikkeld. Hè. Vertel eens wat hier aan doen zit allemaal. Ja, ik ben voorzitter van de Stichting Kasteel Moorfort. En vroeger werden er van gezagte ruïnen in Moorfort, maar we zijn eigenlijk een kleine 15 jaar met een steeds grotere groep vrijwilligers aan het klommelen. Een paar chique restauratieprojecten gedaan. Schoon middeleeuwse kelders gerestaureerd en de kasteeltuin weer opnieuw aangelegd. En dat is nu ongeveer een jaar verder en dat begint nu lekker te lopen. Ja, ik heb foto's gezien van die gewelven van die kelders. Ja. Dat is indrukwekkend. Ik hoor op het kasteel. En ik denk, dat is toch wel eens de moeite waard om de aandacht van de kijkers van TV11 te brengen. Dan kan je toch eens op bezoek gaan. En in de weekend is het open, hè? Ja, in de zomermaand is dat 4 dagen in de week. Sowieso. Ja. De kijkers van TV11 moeten het eigenlijk wel kennen, want er is namelijk de clip van Yvette Nesselaar opgenomen. Met een lach, dacht ik. Maar dat steekt er niet bij. Dit is kasteel Montfort. Ja. Oh, dat heb ik niet gezien, toch? Ja. Fons. Ja, maar zo kan een goede kijker toch ook het ontgaan. Hè? Ja, precies. Dat kan. En daar vergillen we het er nu even op. Ja, maar kijk, dat is die 4 dagen in de week, kent ze daher komen en dan kent ze eens bekijken wat is er vroeger allemaal geweest. En dat is verrassend wat er geweest is. Dat kent ze ook met een ginse rondleiding krijgen. Maar sinds vorig jaar hebben we ook horecabestemming. Dat betekent dat ze ook zegt van ik kom dan niet om allemaal de jaartallen te horen, maar 25 jaar getrouwd of 40 van het werk. Dan kent ze ook door die kelders huren. Maar je hebt er toch wel een speciale filosofie over die restauratie. Vertel eens, hoe is die restauratie tot stand gekomen? Want je hebt dat dit allemaal gesubsidieerd gekregen. Nee, maar sowieso filosofie lag daar eerst met beginnen. En in Nederland, die wat er een beetje van doorgeleerd hebben, die hebben zich op een gegeven moment bedacht dat een ruïne dat eigenlijk een dood monument is, dat ze dat zo moest laten. We hebben 30.000 rijksmonumenten in 80 ruïnes en dat is voor die man daar in het noorden, zal ik maar zeggen, dat is zo'n soort troetelcategorie. Veer hebben we er anders over gedacht. Waarom zo'n veer, wie zijn in 1500 ook opnieuw hebben opgeboeid en in 1700, om zo'n veer dat nu niet meer mogen doen. Dus we hebben gewoon gekeken niet van wat is er niet meer, maar wat kunnen we hier nog van maken. En dan gaan ze kijken wie krijgt ze dat financieel rond. En als ze dat allemaal moest laten doen, ja, dat is niet meer te betalen. Dus we hebben eerst eens gekeken wat kunnen we zelf doen. En dan gaan ze ook eens de materialen inkopen. De mergel is bijvoorbeeld een leuk verhaal. Als ze de ANMO laten doen, we voor 50.000, 60.000 euro aan de mergelblok kwijt geweest. We hebben mergelblok van een slooppanje in Lanaken opgekocht. Er zijn een paar vrijwilligers geweest. Ze hebben zich dan in de zomer van 2015 een partytent neergezet. Op internet een mergelzeg gekocht. En zijn die blokken op maat gaan zeggen. En we hebben voor 2000 euro klaar. Kijk, dat soort dingen. Absoluut, die zijn er groots op. Die zetten dat is samen allemaal werk, ja. En de Christ dat soort dingen verdig. Dan even, we hebben 12 jaar geleden ook eens een keer gerestaureerd. En die worden met de subsidies allemaal veel makkelijker. En die ging zorgen her en de kelder ze 10 minuten en had ze 50.000 euro binnen. Toen moest nu 20 minuten kallen voor nog een fractie daarvan. Dat is allemaal minder geworden. We hebben samenwerking aangegaan met het Nationaal Restauratiefonds. En dat is een soort bank voor monumenten. Een groot monumentenhart, maar die kijken wel of dat plan wat trongelijk of dat goed is. Nou, dan is het een stukje financiering, maar dan krijg je ook 30 jaar de tijd om dat netjes terug te betalen. Maar je hebt niet gans beperkt tot het kasteel zelf. Hè? Je zit ook, zeg maar, ik zie dat er ook een tuin ontstaat, ik zie dat er een wijngaard geboden is. Ja, chic hè. Er lag een melkveebedrijf aan de overkant, er stond zo'n moderne melkveestal, maar die zijn gestopt. En dat is zich de mogelijkheid voor om alles bij 11 hectare aan te kopen. Dat hebben we met het Limburgs Landschap samen gedaan. Die zin gaat beter in terreinen beheren. En daar hebben we gekeken, wat heeft er vroeger gelegen? Er heeft zo'n Franse tuin gelegen. Die van Versailles hebben dat nog van Moorfort nagekeken en nog gedaan. Zo'n tuin heeft er gelegen. En een tuinarchitect doet Meerlijk, die heeft er een ontwerp voor gemaakt. En dat is tot teruggelegd. En dat zijn alles bijeen 26 tuinvakken. Ja, dan kent ze wel in één keer een $500.000 tegenaan gooien dat de tuin helemaal ingeregeld is, maar dan moeten mensen in stand draaien. Dus we zijn klein begos en ieder jaar komen er een paar vakken bij. En dit jaar is wat chic dat met crowdfunding door 2 heel grote vakken met wienranken bijgekomen zijn van de Deelgaarderberg, van Jos en Nicole Willems. Ja, die doen dat hè? Ja. En dat is heel erg leuk, die doen het ook goed. Hè? Ja, maar niet alleen de wien is leuk, maar het initiatief is ook leuk. Maar dat is wie ze dat in Moorfort zeggen met crowdfunding gedaan. Hè. Dus de kost voor €15. De sponsors een wienrank en een van die jaar kreeg ook een fles wien. En er zijn alles bijeen 200 lui die erop ingetekend hebben.
En op die manier werden die kosten gedekt. En dan hebben ze ook betrokkenheid bij de tuin. Hè. Dan is dat niet van ene die er commercieel mee bezig is, maar dan hebben ze een hele hoop man die zich eigenlijk de tuin een beetje adopteren. Maar dat was dus niet alleen, zeg maar, kasteel. Moest ik eens kijken naar de historische bouw van dat kasteel, maar er is nog zoveel meer. Hè. Dus die tuinen, de wijnranken, de ketstore, naar de horeca toe. Dus het is best een heel erg de moeite waard om dat eens te gaan bekijken. Ja, en voor zijn trouwlocatie bijvoorbeeld. Hè. Dus dat is beroepspas. Die trouw zelf, dus maar dus ene keer heb ik bij de rechtbank te eten moeten afleggen en daarna hebben ze mij niet meer gevraagd. Ja. Maar dat is duk zat eigenlijk. Hè? Ja, dat kan het van Lieske af. Hè. Nee, maar weet je het, maar die kent ze eigenlijk het complete verhaal doen. Hè. Dus die komen om te trouwen en het programma voor de daggasten, toen de met zomers. En toen 150, 170 man kennen we in die kelders hebben. Waar mensen in de zomermaanden ook nog eens op het kasteelterras boeten. Ja. Hoeveel gasten komen er? Maar moet je je voorstellen. Zo is het druk, honderden of tientallen? Of? Nee, de zomermaanden en zeker als voor de zinzonnigen dat we bijvoorbeeld een riddergroep gedaan hebben of ik heb met roofvogels en dergelijke. De drukste dagen, de tweede Pinksterdag hebben we wel eens 800 man aangetikt op ene dag. Maar dat merken ze dan ook wel. Hè. En dan zien ze ook dat ze bij de horeca ook flink moeten bijbenen. Maar dan activiteiten voor kinderen. Kennen de kelder een eigen familie op en ontwerpen. En dan zit er zo'n heraldicus en daar helpt toch. Maar wat het is, wat ze zien dan, is dat het toch een serieuze toeristische activiteit in het werden is. In Montfort. Ja, maar laten we maar lekker doorgroeien. Ja. Ik vind het ziek om te zien. Ja, als ik het zo hoor met Van Richter de laatste keer ben geweest, zijn er dus is er weer een hele hoop voortgang geweest. Ja. En de kasteleer kan zo wat terugkomen en zijn intrek doen. Dat is goed voor. Ja, alles is er behalve in de douche. Dus, nou, je hebt gewoon niet nodig. Ik heb maar in de beek, dat is er gewend. Dat geeft niet voor de kasteelheer, dat geeft voor de kasteelvrouwen. Want je hebt ook zo'n torentje toch, bijvoorbeeld met die puntmuts naar buiten kan. Ja, dan kan je met die gitaar over de gang staan. Ja. Zo gaat die. Nou, voor ons, we gaan een keer samen doen bezoeken. Vliegen binnenkort, we hebben een ander programma, dat gewoon de kijkers binnenkort gewoon die dat zien, een gans nieuw programma. Dan trekken we door Limburg, laten we alle bezienswaardigheden zien. En dan zal er best aan landje bij het kastelen moffen. Heb je nou twee dingen, want één ding is dan drinken voor zo'n grauwert, dat is ons eigen kasteelbeer, dat gulpen nog speciaal voor ons brood. En het tweede is, tot 5 oktober kennen jullie nog op ons project Stummen. Het Prins Bernhard Cultuurfonds is dus genomineerd voor de inspiratieprijs voor de chicste restauratieproject. En wie kennen ze Stummen? www.delimburger.nl en dan zo'n dwarsstreep / stem. Bedankt dat ze hier was. Ja, gedaan. Ja. Hoi. De volgende laatste gast van deze week, wie is dat? Ja, we gaan hier in Bezel, Bezel Creatief, een kunstroute organiseren. Vertel eens, namens wij Duitse dat. Dat klopt inderdaad, ja. Bezel Creatief, kunstroute, 7 oktober, dus dat is komende zondag, gaan we dat doen. En dat komt uit van het gemeenkoor Bezel. Het gemeenkoor Bezel duidt dat al 30 jaar. Het gemeenkoor Bezel is onder leiding van, de moet je eigenlijk allemaal kennen, Ben Heijnen. Die kennen we, ja. Dirigent, die van Gemeunkump. En Bezel Creatief is, wil zeggen, een kunstroute door het dorp Bezel. En dan hebben we het over 7 locaties. En op al die 7 locaties daar werd allerhande kunst gepresenteerd. Dat is in de horecagelegenheden. Dat is bij Rick Vrijswijk, de galerie Rick Vrijswijk. Misschien kent je dat ook wel van Den Draak, die op de rotonde staat. We hebben Huizen de Mortel, waar we zijn. We hebben de Blokhut en we hebben zelfs de kerk ook erbij. Wat we in de kerk doen is ook kunst presenteren, maar dan kunst in muzikale vorm. En daar hebben we dus 2 vocale groepen die door smiddags komen zingen. En dan ook 2 concerten van de Harmonie Bezel zelf en ook van de Harmonie Ruiver. Dus er is meer dan voldoende kunst, ook in muzikale zin. En dan hebben we in de Blokhut, met name ook, het is meer een kunstwerkplaats. Maar hoe we het ook tevens staan, de jeugd van Bezel ook met kunst kennis willen laten maken. Er zijn dansworkshops, daar kun je gekleed worden. Er zijn workshops, keramiek maken. En er is een kunstwerktafel waar mensen zich kunnen uitlaten. En als dat nog niet genoeg is, kunnen ze zich ook nog laten schminken te kijken. En kunnen mensen ook ergens uitrusten? Dat zal zeker tussendoor liggen. Dat is geen enkel probleem, want je moet je voorstellen dat die kunstroute die gaat over 7 locaties, maar 4 locaties, dat zijn horecagelegenheden. Oh, kijk zo. We hebben in het
in de Dörrbezel, als het weer een beetje met zit ook nog, ja, prachtige terrassen waar ze lekker op kunt zitten, is dat minder. Dan kunnen mensen binnen. Ja, nee, dat is goed. Is dat de eerste keer dat je dat organiseert? Nee, dit is de 30ste keer. 30ste keer maar liefst. De 30ste keer. En dit jaar ja, weer een enigszins jubileumuitgave en door met hebben we dus ook wel extra activiteiten erbij genomen. Tussendoor kun je dan ook nog kennis maken met Tirna nog. Dat is een muziekgroep. En die spelen op ieder moment, op ieder plek spelen die nog. Hoeveel vrijwilligers zijn hier bij die organisatie betrokken? Als we dat 30 jaar doen. Als we dat 30 jaar doen, dan verzin ik gemeenkoor. Dus onze core business, zo gezegd, is zingen natuurlijk. Maar als we zo'n dag organiseren, hebben we een commissie. En die commissie bestaat uit 7 mensen. En die 7 mensen die doen dat door het jaar heen, wordt het langzaam maar zeker wordt het opgebouwd. Maar op de dag zelf en de dag ervoor moet van alles opgebouwd worden. En dat is natuurlijk iets wat we als club, als gemeenkoor samen dus. Ons club bestaat uit, ons gemeenkoor bestaat uit 70 leden, dus dat is wel de moeite waard. Zeker op vandaag de dag. Zoveel leden. En stel ik zonder eer welkom, moet je dan entree betalen of zo voor je werk zo gaat? Ja, in principe betaalt ze één keer €4 en dan kan ze die hele route gewoon lopen. Dan krijg ze bij de entree krijg ze ook fijn een flyer, waar dus op staat waar wij zitten. En daarmee ook kan kijken als ze een website hebben, om nog eens even te kijken van god, hey, die en die was er, dat vond ik leuk, misschien dat ik daar wel eens een keer dieper ben wil gewoon. En dat is uiteraard, al dit wordt georganiseerd natuurlijk om met name het gemeenkoor zelf enigszins financieel natuurlijk. Ja, omhoog te helpen. Zo heet dat toch? Ja, en dat begint allemaal wanneer? Ja, dat begint dus morgens vanaf 11 uur en dat trekken we door tot 4 uur 's middags. Zondagsmorgens. Zondagsmorgens, 7 oktober van 11 tot 4. Ik wens u veel succes met de organisatie. Dankjewel. De organisatie is wie de weg klaar. Dat is nu eigenlijk. Ja, maar dan moet het toch allemaal nog maar naartoe. Hoeveel mensen komen er? Dat is verschillend. Als het weer een beetje met zit, dan zitten we tussen de 1000 en de 1500 mensen die komen. Zo. En ik hoop bij dat voor wel nog meer krijgen. Dat zal zeker lukken. Dat zal heel zeker lukken. Ik zal zeggen tegen de kijkers van TV11, op 7 oktober allemaal naar Bezel toe, naar de kunstroute. Dankjewel. Oké, dankjewel. Dankjewel. Dit was het weer van het programma Heurig Zich. Van Zeno Struik de volgende week. Natuurlijk met mijn zeer gewaardeerde vriend Fons Mulders. Ik zal zeggen, tot de volgende week. Dankjewel.